Goedemorgen, het is 9 uur en ik ga zo meteen met Sunny op stap voor haar hotspots in Amsterdam. Het is nu tijd voor het ochtendstappenplan van de Zo Skin Health routine. Eerst even wassen met de cleanser, daarna scrubben. Dit moet 2 tot 3 keer in de week, maar ik ga het je natuurlijk nu alvast laten zien. Daarna de TE pad, een hele pad zoals ik heb geleerd. En daarna de Daily Power Defense Anti-Aging Formula. En tenslotte de sunscreen en primer voordat ik mijn make-up ga aanbrengen. Oh, deze cleanser. Ik hou echt van deze cleanser. Hij is zo... Gewoon zo vol. Ik gebruik vandaag de andere helft van de handdoek om weer mijn gezicht schoon te maken. Deze kant is gewoon nog schoon. Dan gaan we door met de scrub. Oeh, kijk, hij is blauw. Ik zit de hele tijd in het schermpje te kijken of hij scherp is, want ik heb hem op autofocus staan. En als je wat vaker van mijn video's kijkt, dan weet je dat hij af en toe kan verspringen of onscherp kan zijn. En dat is natuurlijk niet heel chill. Oh, dit is lekker. Het ruikt echt goddelijk. Ik weet niet of dit met scrub ook werkt hoor. Normaal spoelt mijn hoofd gewoon af onder de douche. Maar het is natuurlijk een beetje lastig filmen onder de douche. Het gaat wel, moet ik zeggen. Daarna natuurlijk de TE pad. Die heb ik gisteren inderdaad al geweekt. Dat hoeft nu niet meer. Ja, dat prikt. Och, misschien omdat ik net heb gescrubt of zo. Maar aan de andere kant, ik vind prikken dus niet erg. Hè? Ja, dat prikt echt flink. Dan gaan we naar de Daily Power Defense. Deze zit in een pompflacon. Kun je zo zien aan de bovenkant. Oh, dit brandt zo naar elkaar. Oké. Het voelt wel echt heel lekker, die kruim. Zalig. Oké. En tenslotte de sunscreen en primer. Dat is ook een pompflacon. Even kijken hoor. Oh snap. Check even deze awesomeness. Je draait eraan. En dan komt dat pompje komt eruit. Hoe vet is dit? Oké. Kan je nu wel even laten zien. Wat erin zit. Het is een beetje foundation structuur. Oh wauw. Het is wel zeg maar sunscreen en primer. Dus het is geen foundation. Maar... een beetje, gewoon die structuur. Nice, I dig it. En dit voelt ook weer heel rijk aan. Alles voelt zo voedend aan voor de huid. It's amazing. Echt wel anders. Je weet toch, soms smeer je crème en dan blijft het zo op je huid liggen. Dit voelt echt alsof het, ja, gewoon echt je huid verzorgt. Love it. En dit is mijn huid na de ochtendroutine. Ja, niet echt rood of zo. Een beetje bij mijn neus en dit. Maar dat zijn gewoon standaard zones. Het voelt wel echt mega gevoed aan. En heel verzorgend. I love it. Ik ga nu even make-up opdoen. En aankleden. Want we gaan naar Sunny toe. Wauw, Amsterdam op een doordeweekse ochtend. Als je een dagje Amsterdam wil doen, dan zou ik zeggen, doe het alsjeblieft op een doordeweekse dag. Want dan krijg je gewoon echt zoveel meer stad voor je tijd. In het weekend is het gewoon overal druk. En door de week, dan krijg je echt gewoon, ja, Amsterdam op zijn mooiste zien. Vind ik dan. Sunny! Goedemorgen! Waar zitten we, Sunny? We zitten nu in de Hangsten Hotel. En ja. Dit is echt een van de nieuwste hotspots in Amsterdam. Het is een hotel, maar zoals je ziet ook echt een superleuk restaurant en een leuke lounge. Je kan hier super lekker eten, s'avonds, maar ook buiten. En ik kom hier gewoon graag om te werken of een wijntje te drinken met vrienden. Dus ik dacht, ja, het is wel gezellig om hier dan af te spreken. Zeker. Check hoe cool. Ze hebben ook gewoon een fotohokje. Top, toch? Kijk hoe vet trouwens, ze hebben hier een fotoshoot met een bekende acteur. Het is nu echt helemaal de hotspot van Amsterdam. Oké, ik ga het heel snel doen. Raad de acteur. Ik weet niet wie het is, maar hij is famous. Even inzoomen. Kijk
Kijk hoe vet. Als je een keertje achter de schermen wilde kijken bij een fotoshoot, bij deze. En hij ziet ons volgens mij gewoon keihard filmen. Arme jongen, arme man. Ontdek hoe die ook weer heet. Ja, ik heb geen idee hoe hij heet. Ach, gossie. Misschien wordt hij verlegen en zo. Sanny's outfit is echt heel dope. San, wat heb je aan? Ik heb een jasje aan van Molly Bracken. Ja. Ik ken het ook niet, maar ja. Ik had het via een stylist. Die heb ik Nederlandse ontwerper of zo? Nee, het is wel buitenlands. Ze hebben gewoon een webshop, zag ik. Oké. Okay. Dus Molly Bracken. En Molly Bracken. En een shirtje van Zara eigenlijk. Oké. Okay. Broeks van Levi's. En ja. Ja, I love them. Zara gewoon. Ja. I love it. En dat bandje in je haar, helemaal... Gewoon van de markt. Oh, dit is, maar dit is, ik vind dit best wel Amsterdamse stilo. I love it. Ja, ik hou ervan. Oké, okay, Sanny zegt dus net, de hoofdacteur, de hoofdrolspeler. Ja, ja. Nou, niet Monique Hendricks, maar van Penosa. Die, ja. De vader van Monique, ja. Zeg maar, die kwam hier ook meteen langs. Die komt hier ook even binnen. Echt een goede hotspot, Sanny. Ja. Wauw, check dit Pinterest ontbijt. En? Ja. Op een schaal van 1 tot 10. Wacht, de smaak... Oh ja, marineren in je mond. 8. 8? Oeh. Oké, ik ga ook snel eten. Sanny en ik staan nu op het spui en ik ben hier duizenden keren, weet ik veel hoe vaak keer, langsgelopen. Maar zij heeft een geheime deur. Ja, nou, de meeste Amsterdammers kennen hem wel. Maar als je gaat winkelen hier in de Kalverstraat... Ik ben nu busted, hè? Dat was... ik geen echt Amsterdammer. Nee, ja, sorry. Nee, maar het is juist leuk zeg maar, dat ik het je kan laten zien. Ja, en niet iedereen kent het. Ja. Maar als je hier gaat winkelen in de Kalverstraat, wat hierachter is... Ja. Dan moet je zeker even langs de Begijnenhof gaan. En dat is dus hier op het spui. En die deur ziet er zo uit. Als je deze deur ziet, denk je niet echt... We gaan hierin, maar... Nee, het lijkt gewoon een woningding. En ook zeker door dat, zeg maar. Maar je kan er gewoon... Je kan er gewoon in. Oké, okay, ik volg je, ik volg je. Wat? Maar dit is gewoon OMG. Heel leuk voor toeristen. Ja, maar ik zag er ook mensen naar binnen gaan, maar... Ja, maar dit is echt... Alle toeristen gaan hierheen. Maar ik vind het soms gewoon leuk om even midden in de stad wat rust te vinden. Ja. Maar het is wel altijd heel leuk. Holy smackers. Wat is dit? Wat is dit? Kijk, en hier wonen ook gewoon serieus mensen. Ik doe hier ook wel eens fotoshoots. Serieus? Dit is echt heel dope. Ja, kom. Kijk nou. Het is een heel verborgen park midden in het centrum. Ja, dat is dus de grap. Dit is echt heel vet, San. Al mijn jaren in Amsterdam en ik ken dit gewoon niet. Nou, daarom. Schandalig. En dit is gewoon leuk voor, ook als je niet in Amsterdam bent, om hier even iemand een keer mee naartoe te nemen. Ja, als een date. Oh, ja, dit is echt een perfect date idee. Ja, je mag hier helaas niet echt picknicken, want er wonen hier ook mensen. Maar ja. Het is wel super leuk om je date gewoon even mee te nemen. Wat? Nou, dan zou ik zeggen, ga hier gewoon even chillen. Of, nou, je mag niet picknicken, maar dan ga je hier even chillen. En dan ga je bijvoorbeeld naar Hoxton Hotel voor een lunch of zo. Ja, wat om de Dat is echt een leuk idee. Het is hier in de ochtend echt super rustig. Het is nu natuurlijk al bijna lunchtijd. Kijk nou. Dit is gewoon midden Amsterdam. Hierachter zit gewoon de Kalverstraat. Dat kan je gewoon niet voorstellen. Ik ben echt even flabbergasted. Oh my God. Kijk, nu is het echt een travel vlog in eigen land, in eigen stad. Ik vind het echt heel vet. Thank you dat je me hier mee naartoe hebt genomen. Ik vind het echt heel tof. Nou, we lopen even een rondje, even een beetje... We gaan even verder kijken. Een beetje rust opsnuiven. Yeah. Even serieus, dit is echt heel bijzonder. Want ik lees heel vaak hotspot blogs en dingen over Amsterdam. Ik heb dit op geen enkele lijst nergens gezien. Misschien staat het in de toeristenboekjes of zo. Vanuit dat je hier toeristen ziet, maar... Ja, nee, het is gewoon echt een geheimpje. Dus daarom is het... Ja, is het gewoon zo leuk hier. En ja, je moet hier... Kijk, nu zijn er heel veel toeristen, maar het is ook zo fijn. Soms kom je hier midden op de dag en is er niemand. En dan waan je gewoon even in een andere tijd. Maar hoe bijzonder is dat? Gewoon bij de Kalverstraat. Bij het spui, waar het altijd druk is. Ah, oh, je bent zo lekker enthousiast. Nee, ik vind het echt heel leuk. Oh, ik vind het heel cute. Kijk nou, hoe schattig. Zo ben ik dus ook in het buitenland, hè. Met mijn selfie-stok en met mijn camera en zo. Waarom ik het heel leuk vind om hier te komen is... Omdat je voelt hier gewoon een soort van... Vroeger. Je voelt hier dat hier mensen liepen met van die jurken aan. Ja. En met hun dat is echt en zo. En dat heb ik op sommige plekken in Amsterdam heel sterk. Dat je gewoon het verleden voelt. En dan denk ik aan die mensen en hoe het nu is, weet je wel. Ja, het is een beetje een vaag verhaal, maar... Nee. Ja. Ik weet wat je bedoelt. Nou, we hebben hier gewoon een bewoner die voor jou vertellen hoe het is om hier te wonen. Mag ik vragen hoe u heet? Ik heet Desiree. Desiree. Hallo, Desiree. Hoe vindt u het om hier te wonen? Het is heerlijk. Het is heel stil. Je woont midden in het centrum van Amsterdam. Ja. Maar om 5 uur gaat de poort dicht. En wow. Dan zit hier muis en muis stil. Wauw. Wow, dit was zo bijzonder. Deze vrouw geeft dus kleurenadvies.
En ze heeft dus zelf net ook een kinderboekje geschreven. We mochten naar binnen komen. Ja, we hebben haar woning huis van binnen gezien. Ja, echt. En we hebben dus ook een proefdruk gehad van haar boekje. Wat ze heeft geschreven voor haar kids. Gouden vleugels. Super. Een kinderboekje. Ongelooflijk bijzonder. Heel cool. We gaan nog naar Engels. Ja. En de laatste hotspot waar ik je graag mee naartoe wilde nemen is Lavinia. Dat vind je hier achter. En dan kan je echt super lekker en gezond eten. Maar ik moet er helaas van door, want ik heb een afspraak en we zijn veel te lang aan het ahoeren. Dus ja, ik zeg, ga jij maar zo lekker gezellig wat eten en een koffietje doen. Ja, lekker zeker. Lekker hoofd leegmaken. Check deze stash yogi tea. Met alle favoriete thee. Yo, de 4 zit in de klok. En dat betekent... Nappy time! We eten weer de Mexicaanse one pan quinoa. Het recept hiervan staat inmiddels op Food Gloss, mocht je dat gemist hebben. Ik heb hem samen met Francis gemaakt. Ik heb weer dezelfde stappen doorlopen van de avondroutine van gisteravond. Alleen heb ik nu in plaats van de... Essential Growth Factor Serum Plus. Deze heb ik deze gebruikt. Overnight Recovery Cream. Deze voelt een stuk lichter. Ruikt ook heel lekker. Een beetje amandelachtig of zo. Kijk hoe bruut. De rave stage of zo. Het is hier zo druk. Moet je checken. Boom. Dit zijn allemaal mensen. Kijk hoe druk het is. Super leuk dat je er vandaag bij was. Ik vond het echt zo gezellig. Ik hoop jij ook. Vergeet je niet te abonneren als je het leuk vond. En dan zie ik je morgen weer.